hun project van castratie en sterilisatie afgerond. De afgelopen 4 dagen is dat allemaal gehouden bij sportcomplex Quatta. De teller die staat er op 383 honden en katten die gesteriliseerd zijn geworden. We spraken over dit project met een paar Amerikaanse artsen die hebben meegewerkt aan dit project. Maar ook nog de voorzitter van Stichting Sniff de Su, Nancy Liwayu. We legden voor u het volgende verslag met beelden van Raj Mahango. Dr. Kane, yes. Can you tell us about your experience? Yes, it was a lot of fun. It's a lot of work, but always worth it to come here. As I said, this is my third time coming to Suriname. And it's fun for us all to get together and do something a little bit different than what we do at home, but hopefully make a difference meeting the amazing people of Suriname. That is the thing that brings me back every time. The people of Suriname are wonderful and generous. And if we're making a little bit of a difference in helping with their dogs and cats, then that makes it all worthwhile. You're saying that it is different working at home in the U.S. and working in Suriname? The difference is in? Well, part of it is because all of us have come from slightly different backgrounds at home. I own a veterinary practice at home, and I treat all owned pets, people, honestly, who have a lot of money and can afford different types of care. And so to come and just do only surgery for a day is very unusual for me. Normally I'm doing just a little bit of surgery and some of other things. And to do something of this magnitude with this many animals is unusual and so much fun to be able to do. And those 4 days, you have seen a lot of healthy animals? A lot of healthy, a lot of unhealthy. The dogs of Suriname have some diseases that are caused by ticks, because you have more of a tick problem than we do. And I come from Florida, so more than what we have there. So some are healthy, some are not. But by doing the spay and neuter, they will ultimately be healthier. Because they're not having puppies, they're not creating more disease spread from breeding. So that does help with the overall health of the population. Yeah. And what is the experience you bring home? It helps us be more appreciative of the care that dogs can get at home. In the United States, I think it's easier to get care for your pet in the United States than it is here. And so it's nice to go home and realize how much easier it is to do things there than it is here and how lucky we are there. But also the minute you get on the plane ready to go home, you can't wait to come back. And there are 2 organizations that made that possible. Mm-hmm. The organization of Mrs. Karen Warner and Mrs. Nancy Liwayu. Yes. How was the organization? Beautiful. We could not. So I've done several projects with Ms. Warner, and she organizes these beautiful events. But without all of the volunteers and all of the work that SNF does, there is no way we could have made this happen. So we absolutely need their support and their hard work as well, because we can't do it all on our own. Yeah. And now after hard work, what comes now? Well, a group of us are gonna get to go into the interior and do a little bit of hiking in the mountains and just relax. Angela Ilya. Yeah. Angela, can you tell us a little bit about your experience the past 4 days? Yeah, it's been great. We saw a lot of people come out that needed help for their animals and wanted to be better owners, and we helped almost 400 people. So it was great. Yeah. Mrs. Nancy of Sniff the Zoo is telling us that you're almost family. What brings you back every time again to Suriname? Definitely the people, right? I am in love with Suriname. The people have always been warm and friendly, and it's actually one of my favorite places on earth. Really? Yes, yes, because of the people. They are always so loving. The food is amazing. We get taken care of the best here. The hospitality of the Surinamese people cannot be beat. And the past days, you have seen a lot of dogs and cats
Are the Surinamese cats and dogs healthy animals? Yes, they are very healthy. And I think I've been here now 6 years in a row. And I think the more we come, the better the dogs look. So every year people are taking more responsibility for their pets, taking better care of their cats and dogs. And this time we maybe see one or two unhealthy, but 350 very healthy animals. So I'm very happy. What is the advice that you can give from here? I would say please come to any clinic that we have in the future. We have some planned for next year, and take the best care that you can of your pets when we're here. Yeah. And we are living in the period of COVID-19. How has it been for you? Well, I'm from New York City, so it was very rough in the beginning. But now we all work together and we're getting vaccinated and tested. And I think things are getting a little bit easier. And I am very happy to be able to come here and be a guest of the Surinamese people, even during times of COVID, so that we can help each other as of humankind. And what follows now after hard work? Some beer and pool time. You're not going to the interior? We go to Wolfsburg for 4 days. So yeah, we will see some of the Amazon and have a good time in the villages. So yeah, we have some fun. And what would you definitely miss? Oh, my friends, all of my Surinamese family for sure. Yes, Miss Nancy in particular. Nancy Liwayu, voorzitter van Stichting Sniff de Zoo, moe en voldaan. Erg moe, erg moe. Ja, ook voldaan. We hebben de afgelopen 4 dagen hebben we 383 honden en katten onvruchtbaar kunnen maken. Ja. Ja. Handenvol werk geweest dus. Lange uren. Lange uren. Wat nu? Evalueren? Ja, natuurlijk. Na elk project evalueren we om te kijken wat beter kan. Hoe we dingen misschien beter kunnen aanpakken. Wat voor de stichting nu, Sniff de Zoo? Wel, sowieso. Kijk, we willen natuurlijk meerdere projecten organiseren. We hebben voor volgend jaar dus 3 gepland. Hopelijk kunnen we ze uitvoeren. Ja. Ben je je counterpart dankbaar? Absoluut. Zonder haar zou ik, als zij er niet is, dan ben ik er ook niet hoor. Ik bedoel, ik zou het absoluut niet in mijn eentje kunnen doen. Het is echt een teamwork. Karin en ik zijn constant bezig. Wanneer er een project opkomst is, zijn we echt chit-chat op en neer. Natuurlijk is zij Amerika, dus alles is chit-chat. De hele tijd appen, bellen, mailen. Zo'n project voor elkaar te krijgen. Heel wat mensen hebben geen idee hoeveel werk het is. En het team uit het buitenland? Oh, ze zijn geweldig. Ja, ze zijn sowieso geweldig. Kijk, het was een beetje extra zwaar voor ze. Omdat het laatste moment heeft 1 dierenarts die mee zou komen. Er zouden eigenlijk 6 komen, waarvan 5 zouden opereren. En 1 van de dierenartsen die ook zou opereren, heeft het laatste moment gecanceld vanwege een schouderfractuur. Dus, ik had de registraties al. Tenminste, ja, waardoor het een beetje moeilijk was om al die afzeggingen te doen. Dus ze hebben geprobeerd om zoveel mogelijk dieren toch nog te helpen, ondanks die ene arts die niet is gekomen. Ja. Ja. Hoe is het gegaan met de vrijwilligers? Ja, dus, wat zal ik zeggen? Een paar, elke dag zijn er wel vrijwilligers die niet zijn komen opdagen. Ja, en ik denk dat ze, het verantwoordelijkheidsgevoel, weet je, het is vrijwilliger, je wordt er niet voor betaald. Maar wat vervelend is dat sommigen melden af, sommigen melden gewoon niet af. En je bent daarin gedeeld. Het is vreselijk. Kijk, het is zwaar. Het is zwaar werk. Maar als je gewoon niet komt opdagen, moet je nagaan wat er met die andere vrijwilligers gebeurt. En als je te weinig vrijwilligers hebt, moet het team dat uit Amerika is, moet ook nog die dingen zelf doen. En dat gaat niet. Het gaat gewoon niet. Ze zijn doodmoe. Ik bedoel, een dierenarts bijvoorbeeld, die kan niet zijn eigen instrumenten gaan zitten desinfecteren weer. En dat gaat niet. Dus als je te weinig hebt, ja, dat is, het, het,
dan gaat dat heel project op zijn kop. Dus we hebben eigenlijk echt die vrijwilligers nodig. En ja, als je niet kan, dat je ruim van tevoren. Want we hebben gewoon, er is een planning, er is een schema, wie wat waar. Dus als iemand niet kan, dan moeten we voor een andere vrijwilliger zorgen. Ja. En het bestuur van Sportcomplex Quatta, wat zegt u aan hun? Nou, ik wil ze heel hartelijk bedanken dat we gebruik mochten maken van deze locatie. Het was echt een ideale plek. En ja, de ruimte natuurlijk. Voor zowel, ja, vanwege COVID ook, we konden niet te dicht op elkaar staan. Dus we hadden genoeg ruimte om het project uit te voeren. Ja.